We zijn nu op de tweede dag Ja. van het FK 2011. Ja. Wat is de stand van zaken? Ja, de stand van zaken is dat Krek Sietske Dijkstra eruit stapt is. We zijn in Flint. En dat is heel jammer. Maar Sietske die ziet al een paar uur in de finale terug. En ze zou Krek nog maar zien mij. Ja, eerst dan durfde te dippen om een kwartier. En dan krijgen ze al met 10 minuten en het komt alleen maar dichter op een kant. Dat is het logische verhaal als je op lijst kapot gaat. En dan op lijst komt het niet meer uit. En zelfs zou ze was verstandig om te zeggen van dan stap ik nou al op mijn hoogtepunt. Eigenlijk mijn dieptepunt zou je zeggen. Jammer. En wat zijn de verwachtingen? Heb je hem al een potentiële kans hebben in gedachten? Of? Nou, die staan er heel goed voor. Die hebben behoorlijk wat pauzes oorslaan. Maar ja, we zijn maar het waarde door. En als ze dat snel zitten zouden, dan kan het natuurlijk nog wel een hele wending nemen. We zitten op nog geen tweede deel van de wedstrijd. Het is Wossa. In het begin best vaak het fitste. En kerst is eigenlijk het beste, maar de bonus nemen. Dus Remco Kloppenburg heeft dat dient. Die pakt consequent 4 bonus na de kant. Dan moet er verplicht trouw. En die heeft het nou de hele titel dient. Dus die gaat er echt voor. Ja, die zit er gewoon op dit moment het best voor. We hadden zo net een gesprek en je zei dat de wedstrijd beslist was op dat moment. Ja, goed. Deze wedstrijd gaat eigenlijk alleen maar tussen Remco en Remco. En uiteindelijk gaat het om pauzes overslaan. En Remco heeft net zijn pauze niet overgeslagen. Met andere woorden, hier zit een winnaar. Want hij kan nu gewoon de wedstrijd controleren. Zorg je dat hij blijft zitten als andere Remco blijft zitten. En opstaat als de andere Remco opstaat. En dan heeft hij gewonnen. Dus het is gewoon, eigenlijk is het klaar. Nou, toen ik de mails kreeg van iedereen, toen stuurde die van Remco Kloppenburg de bekopperskoud Bob uit in bluff. Ja, wat is Want, nou? want hij er weer een foto om Dukdal in Amsterdam, bij de Bella, bij de ergens is het ook. Ja. Dat er daar weken zitten hier en iedereen kwam er al en nou dat koe helemaal niet, want ik kreeg van tevoren maar een bel en toen zit er uit Frankrijk op vakantie. Ja, dat wist het niet. Dat wist het nog op in verrekte Hollanders. Nee, je weet het net. Nee. Dat het zo wel wat wijzer dat een Hollander maar de Fries kampioenschap zit waardoor het 11 naar halen gaat. Het had één voordeel, zijn huid is dus wel Fries. Ja. Dus ja, dat... Dat verzacht het wel wat. Maar het jouwt niks, we hebben natuurlijk Mark, ik, Ja. met wikken uitpoetsen en Harald ziet er ook goed van. Ja. En die had ik een drive. Ja, Harold had een hele grote drive om hier zitten te gaan. En dan kan hem wel natuurlijk mentaal en fysiek een power boost aan dat we zeggen, hey, dat hier we echt niet verwachten dat dit nou gebeuren kan. Wat zijn jullie van Harold? Familie of vrienden? Of... Vrouw, zwagers. En gaat hij het redden, denken jullie? Natuurlijk. Tuurlijk wel. Wat is zijn sterke punt? De reden waarvoor die zit. En hij zit voor... Ter nagedachtenis van zijn beste vriend. Die is een paar weken geleden is die overleden en die heeft in 2008 is hij tweede geworden. Hij zit de heren van zijn maat. Ja. Dus het is Het is hier. het Iepen Friese nog. Ja. Finale hier.